Er werd flink gezweet afgelopen weekend op een strandje bij Het Moment. En hoewel de naam misschien iets anders doet vermoeden, kon het beachvolleybal-evenement van FC Coronas gewoon doorgaan. Er doen 16 teams mee. Dat is eigenlijk het maximum wat we kunnen doen op 2 velden. En ja, we zijn hartstikke blij met het weer, want het valt mee gelukkig met de hitte. Het is goed vol te houden, ja. Ja, en vandaag en morgen zijn altijd dezelfde teams die vandaag spelen morgen ook? Of hoe zit het in elkaar? Ja, vandaag hebben we gewoon 2 pools. De eerste 4 van elke pool die gaan naar een winnaarspool en de laatste 4 gaan naar een verliezerspool. En die gaan strijden morgen ook weer om plek 1 tot en met 3. En de eerste prijs, waar spelen ze om? Om de beker en om een doosje Corona's. Het is vooral de sportiviteit waar we het voor doen. Een van de duels die werd gespeeld was tussen de ervaren krachten van FC Coronas en de jonge spelers van Lake Valley. Waarbij de laatste uiteindelijk in het zand beten. En, wat is er leuk aan dit festijn? Ja, ik vind het vooral leuk dat ze hier zoveel moeite hebben gedaan en zand neer hebben gelegd hier op het plein. Zodat wij een mooi toernooitje kunnen voetvolleyen. Dat vind ik wel fijn dat ze dat hebben gedaan, ja. En hoe gaat het er nou toe? Wat minder. Maar het gaat meer om het plezier, hè? Ja, lekker. We zijn wat minder goed begonnen, maar het ging nou goed in deze partij. En jullie doen al jaren mee met dit toernooi? Ja, precies. Hartstikke. Ik vind het mooiste spelletje wat er is. Het is een combinatie van inzicht en balgevoel, op de goede plaats staan. Ja, soms heb je dat niet goed in de gaten, dat merk je pas vaak als je in het veld staat. Wat dan de details zijn waar je een beetje op moet letten. Spel en plezier, sport en plezier. De combinatie is altijd leuk. Weer is fantastisch, dus zo willen we nog meer. Ja, wat is nou de moeilijkheid hieraan? Wat is er anders dan met zaalvoetbal? Ja, vooral de bal hoog houden, hè. Het over het net heen krijgen, dat is het moeilijkste. Ja. Nou moesten jullie net tegen een heel oud stel hier met een paar bekende gezichten. Kun je zien dat zij er wat geroutineerder zijn? Ja, ze zijn een stukje meer ervaren. We bakken er nog niet zoveel van vandaag dus. Of wat is het verschil als je dan de jeugd ziet ten opzichte van jullie? Ervaring, hè? Inkoppertje. Ja. Wat vind jij hier mooi in dit toernooi? Ja, het is gewoon gezelligheid en toch een beetje techniek, lekker met een bal bezig. Er is niks moois als met een bal aan het pielen. Jullie gaan wel voor de winst of is het meer echt voor de gezelligheid? Nee, ik denk dat er wel altijd nog een beetje motivatie in zit. Hè? Dus, Ja, ons doel is natuurlijk winnen, maar ja, ik weet niet of dat gaat lukken. Het zou wel mooi zijn als dat lukt, maar we kunnen natuurlijk ook winnen van de verliezerspool. Dat kan natuurlijk ook nog. Het gaat vooral om de gezelligheid. Jullie pakken daar ook nog een biertje mee? Denk ik wel, ja. Zeker weten. En je komt misschien na jaren weer wat bekender tegen Bert, toch? Dat is ook alweer na die coronatijd. Dat is zeker zo, ja. Dit soort toernooitjes die inmiddels al eventjes lopen, dan zie je vaak wel weer bekende gezichten die je meestal misschien een jaar of een half jaar niet ziet. Dus dat is ook altijd, ja, in deze sfeer is het altijd leuk. Ja, en na 2 jaar mag het eindelijk weer? Ja, vorig jaar echt op het laatste moment moeten cancelen. Echt een week van tevoren volgens mij, dus het was echt heel erg balen. Heel veel mensen vinden het echt super leuk toernooi om mee te doen, dus iedereen heeft er zin in. Doen de jongens en dames mee? Nee, helaas hebben we geen damesteam. Willen we wel heel graag, maar goed, de mannen zijn te snel met inschrijven, zodat we geen vrouwen kunnen ronselen voor dit. Dat is jammer. En wat is er nou leuk? Wat hoor je zo? Wat vinden ze leuk aan dit toernooi? Ja, vooral gewoon het samen zijn, samen kunnen sporten, de gezelligheid, ja, het zonnetje. Ik denk vooral kunnen sporten samen met allerlei verschillende mensen. Dat is eigenlijk het leukste. Had je het zelf ook? De mannen hadden zin in, maar jullie organisatie ook? Jullie dachten ook van? Ja, ieder jaar is het eigenlijk wel weer een feestje om hier te mogen zijn. Om dit te mogen organiseren, om erbij te zijn. En einde van dit weekend gaan we altijd met een goed gevoel weg. Na 2 dagen beachvoetvolleyen mochten de Boldies zich tot winnaar kronen. En willen zij volgend jaar tijdens het eerste lustrum hun titel verdedigen, dan zullen ze wakker moeten zijn met het inschrijven. Het deelnemersveld was deze editie namelijk binnen 1 uur gevuld.